Hey, het is ik. Eerst en vooral wil ik jullie mijn liefde meedelen, want ik heb een broek aan en ik vind hem zo fucking zalig. Ik heb hem op een story gezet onlangs. Waren mensen die zich grappig voelen en moesten zeggen van, oh Bo, hebt je broek omgekeerd aan. But bitch, no. Ja, en dat is dus echt wel mijn favoriete broek van het moment. Ik heb die van de Other Stories. Onderaan is die broek trouwens wijd. Oh, ik ben hier mijn leven aan het riskeren. De lengte is perfect. Other Stories, place to be. Website staat in de beschrijving. Maar het is natuurlijk niet daarom dat ik hier zit vandaag. Ik ga vandaag iets doen dat eigenlijk wel interessant kan zijn. Want ik had ooit een keer een video gemaakt. 50 Facts About Me. Dat was redelijk in het begin dat ik YouTube deed. Dus ondertussen denk ik dat dat toch al 3 jaar geleden is, die video. Daar heb ik dus 50 feitjes over mezelf verteld. Oké, veel mensen konden zich in sommige dingen wel vinden. Anderen dan weer totaal niet. Maar het is mij opgevallen dat ik totaal niet meer hetzelfde ben. Ik weet niet of ik veranderd ben. Of als ik mezelf gewoon beter heb leren kennen. In 3 jaar, zeker op de leeftijd dat ik nu ben. Ik heb superveel gedaan in die 3 jaar. Wat is er allemaal gebeurd sinds dat ik YouTube doe? Ik ben in die tijd gestopt met studeren. Ik heb jobs gehad dat ik heel graag doe. Ik heb heel veel moeilijke dingen meegemaakt. Ik ben mijn pp ondertussen ook verloren. Ik was mijn meme verloren de periode dat ik YouTube deed. Het is heel lastig geweest. Zeker omdat ik heel veel steun had en hem. Van alles meegemaakt. We gaan van Kortrijk. Nu ben ik in Gent. Nu werk ik hier. De mensen in mijn leven zijn anders. Ik heb Pieter leren kennen in die tijd. En de meeste dingen zijn eigenlijk veranderd sinds dat ik met hem ben. Ik heb voetbal leren waarderen in 2018. Ik vond dat altijd een stomme sport. Voor mij waren dat gewoon een bende Jeannette die achter een bal liep. Maar kijk, nee. Ik kijk er echt graag naar. Dus dat is alleen iets dat Pieter heeft met mij kunnen doen. Mijn suiker is veel beter door hem. Ik sta veel beter. Ik doe beter mijn best ervoor. Dat zijn al een paar dingen. En dat is echt maar in 1 jaar gebeurd. Maar kijk, daar ga ik het nu niet over hebben. Ik ga gewoon letterlijk de 50 Facts About Me video herbekijken en zien als die puntjes effectief veranderd zijn of niet. Oké, mensen, ik heb de video van. But first, let me talk about my goddamn eyebrows. Als ik zo'n slechte vriend dat er mij niemand verteld heeft hoe dat ik erbij liep. Ik bedoel, dat is precies gewoon met, I don't know, zo'n alcoholstift dat zo een dikke streep tekent. Ik weet niet, echt lelijke tekent. Waarom teken ik dat zelf? Ik heb zo'n mooie wenkbrauwen natuurlijk. Kijk gewoon, die zijn fucking donker. Allee, mooi. Ja, misschien is niet mooi of zo, maar kijk, dat is natuurlijk. I love it. Waarom teken ik daarop? Oké, done. Uit de grond van mijn hart dat het zo lang geleden is, maar kan perfect uit. Oké. Punt 1. Ik ben nog niks veranderd. Ik sta nog altijd video's uit blijkbaar. Ik excuseer mij ook altijd uitdrukkelijk dat het weer lang geleden was dat ik een video heb geüpload. Dus bij deze kan ik misschien wel hetzelfde zeggen. Sorry, maar ja, ik ga het gewoon niet meer zeggen. Jullie weten ondertussen dat het mij spijt dat ik veel te weinig upload. Maar het is gewoon zo. Een keer dat je een druk leven hebt, heb je een druk leven. Om te beginnen ben ik echt doodsbang van duiven. Zoals een Marokkaan bang zijn van een hond. Zo bang ben ik dus van duiven. Echt. True. Nog niks veranderd. Ik ben nog altijd bang. Ik heb ondertussen wel in de Efteling een keer tussen duiven gelopen. Maar dat waren zo paarse, zo blauwe en roze duiven. Dus dat leek minder eng. Dat waren precies geen echte duiven voor mij. Het waren wel echte diermishandelingen. Als je dat ziet, Efteling op het bak is mat. Maar kijk, mijn punt is, ik ben nog altijd bang voor duiven. Zo bang dat ik zelfs al mijn bus erdoor gemist heb. Ja, mensen. Ik was aan het wandelen naar mijn bushalte. En de fucking duiven zaten op heel het voetpad. Dus heel het voetpad was, ja, versperd, of hoe dat je dat ook zegt, door duiven. Ik moest dan omlopen, maar ik heb echt nog een grote ommetoer moeten doen. En tegen dan, ja, was de bus daar, kon niet mee lopen of moest door duiven. En als je loopt door duiven, beginnen ze allemaal te vliegen en vallen ze je aan. Dat zijn gewoon agressieve, roekeloze beesten. Roekeloos! Slechte joke, ik heb die trouwens gestolen van kat op Twitter. Eerlijk, je hebt dat niet nodig in je leven. Wie de fuck heeft duiven nu? Wat is het voordeel van duiven? Ik heb echt een immens grote hekel aan mensen. Zo, ken je dat? Je wilt van de trein gaan. Ja, oké. De mensen die nu niet eerst laten opstappen. Nog niks veranderd, ben nog altijd hetzelfde, maar nu durf ik wel iets eraan te doen. Pieter heeft mij dat geleerd. Als dat gebeurt, Pieter gaat die mensen gewoon aanspreken. Je gaat hem gewoon echt zijn gedacht zeggen en er gezegd, de meeste negeren dat van zijn schaammoeder. Maar ik heb ook een manier gevonden. Ik heb altijd een heel zware valies mee. Die valies weegt superveel. Geloof dat, je wilt dat niet over je tenen nemen. Maar toch, als ik dan met die valies naar het station ga en ik wil afstappen van de tram of de bus en de deuren gaan open en er zijn losers die eerst opstappen voordat ik kan afstappen, rijd ik met veel plezier met mijn valies over de teen. Alsjeblieft, doe dat niet. Die zo echt voordat aan de hand zijn al vroeger echt. Godverdomme.
Ja, sorry. Ik weet totaal niet meer waar ik zat. Ik heel graag op de trein en ook heel graag op de bus. Ja, ik zit nog altijd graag op de trein en de bus. Puur omdat ik te lui ben voor mijn rijbewijs te doen. Dat is zo. Dat is chill. Je kunt dat sudokus maken. Als je in de auto aan de trein zit, kun je geen sudokus maken. En je zit ook lang onderweg. Dat is toch? Je kunt rustig eten op de trein. Je kunt sudokus maken. Je kunt de Sims spelen. Kan je allemaal niet in de auto. Dus ik zit graag op de trein en de bus. Voordat ze aan de halte zijn, al vroeger recht staan. Oké, ik doe dat soms ook. Maar... Ja, oké. Veranderd. Ja, ik stoor er mij wel niet aan als ze dat doen. I'm minding my own business. Zo ben ik wel geworden. Nu doe ik let niet zo meer op wat dat de rest allemaal doet. Ik moet soms zelf ook doen. Soms is de bus zodanig vol dat je al moet rechtstaan en een beetje aan de deur moet gaan staan. Oké. Ja, nee, ik snap wel waarover dat ik het hier had. En daar erger ik mij wel nog steeds aan. Dat is bijvoorbeeld op de trein. Het is de eindhalte. En de trein moet echt zo nog 5 minuten rijden. Maar weet je wel, je begint zo wel een beetje trager te rijden. Mensen die dan zo naast u zitten aan het raampje. En hij zit zo in het midden, weet je wel. Die dan zo zeggen van, ja, maar ik mag een keer recht staan. Terwijl ik iets heb van, cousin, ik moet ook afstappen. Het is de eindhalte. Blijf 5 minuten zitten. En dan staan ze recht. En staan ze gewoon naast mij. Ik bedoel, maar ik heb moeten recht staan. Ik was mijn grief aan het wegsteken. Ik heb mijn gsm misschien laten vallen. Ik heb mijn stilo laten vallen. Terwijl ik moest recht staan voor jou. En nu moet je ook recht staan. Je kon perfect nog blijven zitten. Uiteindelijk ben ik toch nog eerder van de trein kunnen afstappen. Dus ja, maar ja, kijk, moet je daar eigenlijk niet aan ergeren. Er zijn veel erger dingen in het leven. Ik ga een paar dingen skippen. Van zitten dingen tussen die echt wel gewoon gebeurd zijn. Dat is gewoon gebeurd. Daar kan ik niets over vertellen. Dat is vroeger gebeurd. En dat is gewoon zo. Ik ben een heel raar persoon. Ook al is het vakantie of weekend. Ik ga altijd mijn wekker rond 5 uur, 5 uur 30, 6 uur zetten. Zodat mijn wekker afloopt, dat ik hem kan afduwen, dat ik weet van, oh yes, ik mag nog lang slapen. Zo mijn wekker afduwen en weer in slaap vallen. Girl! Nee, dat doe ik dus echt niet meer. Ten eerste, ik heb geen vakantie. Maar like op mijn vrijdag ga ik echt mijn wekker niet om 5 uur zetten voordat we weer in slaap te vallen. Dat is ten eerste super ongezond. Ik heb ondertussen naar de psycholoog geweest. Hij heeft mij heel goede slaaptips gegeven. Als je wilt maak ik daar echt een keer een video over. Want dat was heel interessant. Ik heb super veel geleerd bij de psycholoog. En ik wil dat wel meedelen met jullie. Dus als je dat wilt, laat het mij weten. Maar dat doe ik dus echt niet meer. Ik ga wel mijn wekker vroeger zetten en een uur snoezen. Zo ben ik wel nog altijd. Maar mijn wekker zetten in vakantie om 5 uur. Hell no. Nee. Dat was een andere Bo dat je hier hoorde. Dat was de Bo 3 jaar geleden. Ja. Ik ben niet sportief en hello. Ik ben niet sportief. Oké, daar moet ik wel iets over zeggen. Ik heb in de tussentijd gefitnessd. Plank voor Bo. Ik heb dat even volgehouden. Jullie hebben het zelf ook wel door, maar ik ben daarmee gestopt. Dat is niet omdat ik het niet meer wou doen. Ik wou dat gerust wel doen, maar het is gewoon veel te moeilijk geworden. En dat is dus puur omdat ik naar hen ben gegaan. Mijn fitnessabonnement was van in Kortrijk. Maar in ruil daarvoor ga ik wel heel veel te voet naar mijn werk. Ook al is het een half uur wandelen. Ik doe dat heel veel. Ik doe bijna alles te voet in hand. Ik denk dat ik echt duidelijk aan mijn 10.000 of 20.000 stappen per dag zit. Dat weet ik niet, maar ik doe heel veel stappen. Ik wandel veel meer sinds dat ik in hen ben. Dus dat is voor mij toch ook wel ietsje sportiever. Vroeger ging ik zelfs voor 1 halte de bussen pakken. En nu als ik zie dat mijn tram niet afkomt of later is, ga ik gewoon ook als 1 dat 20 haltes ga ik dat gewoon te voet doen. Ik zeg het, een half uur wandelen is echt niks meer voor mij. Dus op dat vlak ben ik wel veranderd. Hey, chapeau, Bo. Zit sportiever geworden. Wandelt meer. En ik kan jullie ook vertellen dat ik veel sneller wandel. En dat is puur door Pieter. Pieter wandelt super snel. En dan moest ik daar echt gewoon heel zeggen, Pieter, doe ik het trager, ik heb korte beentjes. Mijn beentjes zijn nog altijd kort, maar ik heb gewoon sneller leren wandelen. En dus nu ook iets waar ik vroeger, van aan de Korenmarkt tot aan ons kot, ik deed daar een half uur over. Nu sta ik hier echt in 12 minuten. Dat is echt zot. Ik ga super snel. En dan kan ik jullie al mijn nieuwe ergernis vertellen. En dat zijn mensen. Ik heb er 2. Mensen op voetpaden. Ten eerste, die met 2 of 3 naast elkaar lopen. En als ik ook afkom in het voetpad, in tegenrichting, dat ze zo niet een keer met 3 achter elkaar kunnen lopen. Nee, ze moet met 3 naast elkaar blijven lopen. En dan moet ik per se op straat lopen. Cousin, als ik omvergereden word, wat ga je doen? Zij content dat je met 3 naast elkaar gaat lopen? Leer dan een keer. Let daar zelf een keer op. Ik doe dat altijd als ik mensen zie afkomen. Ga ik achter de persoon lopen naast wie dat ik loop. En niet heel het voetpad innemen. Dat is fucking egoïstisch. Denk aan de rest. Denk aan de mensen hun veiligheid. Oké. Ander dat mij stoort, is zo, je bent aan het wandelen. Je bent snel aan het wandelen. En ineens die voor u, bam, stop met min van het voetpad. En ze blijven daar staan. En ik loop er soms echt bijna tegen, omdat ik zodanig snel aan het gaan ben. Maar kijk, bon, dat is nu misschien een beetje muggenzeffen dat ik doe. Maar ik kan er echt niet tegen. Als je aan het wandelen bent en de mensen stoppen ineens voor je voeten met wandelen. En staan stil. Of kom voor je voeten lopen. Dan, oh my god. Ik denk dat je het gewoon echt aan mijn kop kunt zien. Maar kijk, misschien ben ik gewoon een zaag. Maar ik kan daar gewoon niet tegen. Sorry. Ik eet ook veel liever bruin brood dan wit brood. True. Behalve in de panos, dan moet je bijbetalen. Meer granenbrood is gezonder en jullie vragen meer geld. I don't get it. Doe dat een keer niet. In de McDonald's ook. Een slaatje is duurder dan een vettige hamburger. Ik snap dat niet jullie willen dat mensen gezonder zijn, maar het gezonde eten is wel fucking duur. Wist je trouwens ook dat ik geen rijbewijs wil? Dat is echt al... Wel, ojo, mensen, hier, deze, veranderd. Yes. Your girl heeft haar theoretisch rijbewijs.
Ja, mijn praktisch nog niet, maar dat is niet echt mijn eigen schuld. Dat is de schuld van mijn fucking hoerenpancreas. Als je diabetes hebt, zit dat heel ingewikkeld. Dus ik heb eerst naar de oogarts moeten gaan. En dan moet ik vandaag straks om 4:30 naar de endocrinoloog gaan. En vandaag ga ik dus eindelijk mijn toestemming krijgen voor verder te doen met mijn rijbewijs. Dat ik in de auto mag zitten, dat mijn ogen goed zijn. En dat mijn diabetes niet slecht, heel slecht is. Dus binnenkort in de auto zien. En niet meer op de trein. Oké, maar we gaan het wel zien. We zijn er nog niet. Ik ga niet te veel praten. Maar mijn theoretisch rijbewijs is wel binnen. En mijn motivatie ook. Nog niet 100%. Het is nog heel moeilijk. Maar het is al niet meer zoals in deze video. Allee, in die vorige video. En daar ben ik heel blij om. Ik ben pita en durum ook begeten. Sorry. Girl, dat is niet waar. Een dikke pita raakt er wel in. Durum, het is te zien. Een Franse hamburger. Daar ben ik wel voor. Dat eet ik het liefst van al. Oh. En in Gent is er een aan het station. Het is maar 3,5 € en het is bijna groot. Het is echt lekker. Ik ben daar een keer geweest. Oké, maar dat boeit niet. Daarover gesproken, als ik dan toch naar de pita ga, haat mij alsjeblieft niet. Er zijn veel pitabazen die mij niet meer binnen willen, gewoon omdat ik dat vraag. Want dan vraag ik een durum. Oké, kijk, dat ga ik nu niet in de video laten afspelen, omdat ik hier veel te veel haat op ga krijgen. Ik snap niet dat ik dat ooit heb durven online zetten. Dat is iets dat ik absoluut niet meer doe. Ik was toen echt veel te white. Ik snap niet hoe dat ik zo ooit durums heb durven disrespecten door dat te doen wat ik hier vertel. Maar dat is absoluut niet meer zo. Ik doe dat niet meer. Ik eet hem gewoon lekker of dat hij is. Zelfs met groentjes ertussen. Ik respecteer... Sorry dat ik de durum heb proberen te vervlaamsen. Mijn oprechte excuses. Ik haat mezelf hiervoor. Echt waar. Dat is het ergste denk ik dat ik ooit in een video heb gezegd. Laat me daar heel duidelijk over zijn. Sorry. Ik haat trouwens actiefilms. Toen. Maar nu niet meer. Maar toen, snap je, toen was ik nog een meisje. Ik bedoel, ik had waarschijnlijk nog didelblaadjes of zo. Als ik mijn regels zat. Ja, ik was 19 jaar. Bon, nee, ik ga echt actiefilms heel bij zo schieten. Nee, daar ga ik niet vrijwillig naar kijken. Ik bedoel, als iemand oplegt, ga ik zeker meekijken. Maar ik hou heel veel van misdaadfilms nu. Echt waar. Ik lees boeken over seriemoordenaars. Ik hou van zo politieseries bijvoorbeeld. Professor T vind ik echt de beste serie ooit. Ik vind dat zo goed. 13 geboden. Ik heb ook met plezier naar gekeken. Ik vond het wel een kut einde. Ik heb het einde ook helemaal kunnen voorspellen. Ik wist gewoon dat het een schot ging zijn. Dat je niet ging weten dat hij ging dood zijn of niet. Dat wist ik gewoon. Maar kijk, bon. Ik kijk daar super graag naar. Dus op dat vlak ben ik echt wel veranderd. Ja. Ik zit veel meer in Gent of Antwerpen dan dat ik eigenlijk in mijn eigen stad/dorp zit. Ik pak dus de trein van Gent en ik woon, zoals je weet, in Harelbeke. Maar toch pak ik de trein vanuit Gent, ook al stopt die in Harelbeke, verder tot in Kortrijk. Voor in Kortrijk dan de bus terug te pakken naar Harelbeke. Waarom? Gewoon puur om het feit, als ik in Harelbeke afstap, moet ik nog 10 minuten te voet naar mijn huis, terwijl dat de bus van Kortrijk net voor mijn deur stopt. Ik heb wel pauze. Ik wil hier niet meer verder naar. Girl, oh, ik snap niet. Ik had zoveel tijd vroeger. Had ik zoveel tijd dat ik echt, seriously, de trein eerst naar Kortrijk kon pakken, voor daar dan de bus naar Harelbeke te nemen. Ik snap het echt niet. Nu niet. Ik stap gewoon af in Harelbeke en ik ga te voet naar huis. Ik bedoel, het is even wandelen, maar wandelen is leuk. Ik zeg het, in die 3 jaar dat ik dat echt graag begin doen, wandelen. Het spaart super veel tijd. Ik was een uur later thuis daardoor. Als ik dat uitreken even, heb ik ooit zoveel tijd gehad in mijn leven. Dat verklaart dus ook waarom dat ik dan vroeger opsta expres als ik mijn trein moet pakken naar Harelbeke om dus nog de bus te pakken. Dan letterlijk... Ja, nee, oké. Zo laat mogelijk opstaan. Wat dan je kunt te voet doen, doe te voet. Pak gewoon de kortste route dat u het meest tijd bespaart. Zo ben ik nu. Dus ik ben zwaar veranderd op dat vlak. Ik verspil al mijn geld aan eten. Als ik mij... Dat is niet waar. Nu verspil ik al mijn geld aan de Sims. En eten eigenlijk ook nog wel. Maar dat is niet verspillen. Gast, waarom zeg ik verspillen? Eten heb je nodig. Als je wil eten, eet man. Als je op restaurant wil gaan, doe dat gewoon. Als je het kunt, doe het. Geniet van je leven, geniet van je geld, geniet van je eten. Bo, je was dom in 2015. Ik zeg het je. Als ik mij verveel, neem ik 450 selfies en ga ik daar misschien eentje van bewaren. Girl, oké. Je ziet toen ik tijd. Nu moet ik echt 450 selfies nemen. Ik moet foto's nemen. Ik heb deadlines. Ik heb er gewoon geen tijd voor. Toen verveelde het mij en nam ik gewoon foto's omdat het mij verveelde. Oh, mijn leven is echt veranderd, maat. Als ik dat nu zo bezie. Ik kan veel talen spreken. Ik kan Nederlands, ik kan Frans, ik kan Engels. Ik kan een paar woordjes Arabisch, ik kan een paar woordjes Swahili. Wacht, nu komt het. Nu ga ik sowieso een mop maken waar ik zeg, en ik kan West-Vlaams. Zo zegt, dat is een taal of zo. Wacht. En ik kan zelfs West-Vlaams. Dat is...
Oh my god. Nee. Ik was echt een kutmens. Hoezo waren jullie toen fan van mij? Ik bedoel, of misschien was je toen fan en nu niet. Misschien ben ik nu gewoon erg geworden en je mij nu niet meer graag. Maar ik cringe echt van hoe dat ik toen was. Wauw. Echt waar. Seriously. Respect aan de mensen die mij toen waardeerden. For real. Ik eet altijd eerst mijn frieten op en dan pas mijn vlees. Maar toch, denk dat jullie wel iets hebben bijgeleerd bij mij. Niet dat ik... Altijd eerst mijn frieten en dan mijn vlees. Oké, dat was het laatste puntje in de video. Ik heb een paar puntjes overgeslaan. Het is nog altijd zo. Ik ga altijd eerst mijn frietjes eten, dan mijn vlees. Behalve bij biefstuk. Bij biefstuk eet ik eerst mijn vlees op en dan mijn frietjes. Omdat je biefstuk anders taai wordt, dat je dat te lang laat liggen. Maar in de frituur en in McDonald's eet ik wel altijd eerst mijn frieten. Ik ben gewoon zo, ik ga dat niet veranderen. En dat waren de 50 facts van vroeger. Allee, toch een groot deel ervan. Ik vond het leuk voor die video nog een keer terug te zien. Het was heel cringy, het was heel slechte film toen. Het grootste dat veranderd is mijn gezondheid. Als ik heel eerlijk mag zijn tegen jullie, toen ik die 50 facts about me video aan het opnemen was, het was echt niet goed toen met mij. Ik heb dat toen niet echt getoond, ik heb dat ook niet echt gezegd, maar toen zat ik echt wel in mijn dieptepunt. Daar kan ik nu heel open over zijn met jullie. En ik heb het al gezegd, als jullie willen dat ik daar een video over maak, wil ik dat gerust proberen. Ik zeg wel proberen, ik beloof niks. Ik heb heel veel video's beloofd, heel veel ideetjes al gegeven, die er niet van komen, dat is puur door persoonlijke redenen. Ik ben doodgelukkig, nu zit ik echt op mijn toppunt van geluk, maar ik ben echt niet 100. Ik ben mentaal echt niet 100. Er zijn heel veel dingen waar ik nog mee struggle. Waarvoor ik echt naar de psycholoog moet gaan. Maar momenteel heb ik het daar wat te moeilijk voor. Ik kan daar niks aan doen. Maar ik doe wel mijn best. Ik werk elke dag aan mezelf. En elke dag word ik toch iets beter. En ik denk dat dat heel mooi is voor het hierbij te laten. Ik ga stoppen. Dus merci voor het kijken. Heel veel succes met de examens die eraan komen. En tot ik er weer zie. Met of zonder een broek dat eigenlijk omgekeerd is. Doei!